Sjerp de Jong om correct te wezen van de partij Lagere Lasten Burger. Nou, de Jong, daar ben we gauw uitpraten. Je hebt maar één issue, zo goedkeerd mogelijk. Gelukkig ben we net in een issue-partij, want als je lage lasten hebben willen, dan moet je het wel financieren. En dan hebben we natuurlijk wel een idee van hoe dat als het ware kan. Door wat zuiniger te wijzen en alleen maar te richten op de kerntaken waarvoor het is. De wettelijke taken die eigenlijk een wetenschap heeft. En dat zijn dus wetterveiligheid, wetterafvoer en de zuivering. Nou, kunnen we daar ook misschien nog even verder op ingaan, maar ik wil ook even weten, waar is Sjerp de Jong? Wat is jouw achtergrond? Ben je boer, ben je vogeltje? 1512, al mijn familie wie een boer, maar de laatste 2 generaties net zo geweest. En ik ben altijd in het onderwijs zitten, dus wat dat betreft weet ik wel wat van het wetter ik ook. Want ik ben nou molenaar op de Victor in Wazet en dan weet ik hoe het wetter stroomt en hoe het wetter giet. En waar is die interesse bij kwam? Echt van, omdat je uit een boerengeslacht komt? Ik wil wel van boerengeslacht, want die hebben al je neven, achterneven en dan wat alles meer is erin. Om daar al je praat mee te hebben. Maar ik natuurlijk wel, voor 20 jaar molenaar wie en dan weet ik wel hoe het als waren. Al je geert met polders en dan heb ik de historie van Samoenen, van 1867. Heb je dan natuurlijk, en dan zie ik hoe het al je geert, hoe we hier in Friesland een hele slag maken hebben om het al je zo goed te krijgen als we nou hebben. We staan hier bij het Woudagemaal en met jouw verhaal erbij, dan zoen je zuiver denken van een wetterskip, dat is iets van vroeger. Wat maakt het zo wichtig, ik joe te dij? Wetterskip moet ik goed target werden voor de toekomst. Niet alleen van vroeger, maar ik hoe we in de toekomst natuurlijk met wetter omgaan. En dat is echt van belang. Want dan heb je natuurlijk de zeespiegelstijging, maar heb je boemdaling. En zeespiegelstijging kennen we net zo'n van. Dat is natuurlijk over de hele wereld. Maar de boemdaling kennen we in Friesland heel wat van. Zeg maar gewoon in de meesten die de boem zakje letten. Het moet uitwezen met die boemdalingen. En als je gas hebt, nou stap er maar wat doorzien. Dat betekent stap er nog stikstof in of CO2. En als je dus zout uithaalt, nou dan zijn hele grote koepels onder de grond. Nou dan moet de meesten verschrikkelijk er wat aan doen om daar voor te krijgen. Ja, wat zou ik in doen? Om mij pers komt, maar zwaar maar dat het goed komt. En dat stelt ik voor het veen. Je moet verantwoordelijk zijn voor de dieren die je doet in deze wereld. En daar spreken we de meesten op. En voor het wetterskip geldt voor je benamen, hou je hem bij de kerntaken. Wat doet het wetterskip nou bij wat net voor jou helemaal net hoeft? Nou, dat betekent bijvoorbeeld heel veel voor het milieu. En dat hoeft natuurlijk al je net. Als ik dan denk aan viskatlas, dat is natuurlijk mooi voor de sportviskers. Maar ja, goed, dat hoeft net voor een wetterskip. Een wetterskip die kan wat dat betreft heel goed werken, dus zonder dat men precies weet hoe wat. Er wordt nou een soort jong terug het wetterskip om zaken die het eigenlijk helemaal net nodig binnen. Die net in die zin nodig binnen. Dat is een proter, je kan zeggen proter, maar ongeveer dat is ongeveer 10 tot 15%. En wij denken dat er 17 miljoen bezuinigd worden moet. Heel concreet op taken die we al eerst zeggen van nou jongens, dat moet een beetje zuiniger. Ik bijvoorbeeld de vernijing van gemalen, dat ken ik wel eens heel wat oorzaken. Dat komt door diepteontwettering van boeren, maar dat krijgen ze er gratis, krijgen ze erbij. Helemaal vergeest kunnen ze dat al je voor ook krijgen. En er wordt helemaal net een vregen van nou materiaal. En dat betekent wel dat een boer die kan wat rijker naar gemaal krijgen. Ja, waarom? Omdat er gewoon het loon naar beneden gaat. En vervolgens moet er weer een langere schroef worden. En moet er dus weer een motor in. En weer een eigen maal. Ja, maar dat is duur. De partij Lagere Lasten Burger bezit het automatisch Hogere Lasten Boeren? Dat hoeft net altijd hoge lasten boeren wezen. Alleen de mensen die erom versieren, die moeten er ook voor betalen. De kosten in rekening brengen bij ze makken worden. Daar moet je nou betalen. En als je nou weet, 90% van het werk van het wetterskip gebeurt voor de boeren voor de wetterafvoer. Ja, maar ze betalen maar 22% van de lasten. Ja, dan denk je, ja, die oude 28% die zal wel eens denken van, oh, wat maken we met u? Sjerp de Jong van LLB, een duidelijk verhaal, dank u wel. Oké.